Ik vind beesten super gaaf. Ik ga helpen in de dierentuin en als ik klaar ben, dan krijg ik een sproetenpannenkoek van de kok. En de wet voor een sproetenpannenkoek, dat doe ik alles. Wij jeppetakeiers kunnen kallen met beesten en ik ben vriendje met Gaia. En dat is een kleine lieve meisjesgorilla. Hallo Gaia, ik heb bananen voor dich. Wat zei ze? Lekker? Oh, du lust er wel thee. Jazeker. Ik ben nog weer een sproetenpannenkoek aan het verdienen. Du kent geen pannenkoeken bakken. Gorilla's kennen dat niet, wat teuntje meidje. Oh, pot voor 3 dubbeltjes. Gaia, we bussen. Gaia, we bussen. Pot voor 3 dubbeltjes. Hallo Aard Stokstaart, heb je Gaia soms gezien? Nee, Jeppe, maar ik zal dich wel helpen zoeken, hoor. Hey Quibus, heb je Gaia voorbij zien komen? Pardon? Gaia? Ik ben Quibus en ik ben een rode ibis. En ik vind dich maar een vrek ventje. Ik kan dich wel leren wie het beste met een snavel in de modder kan zoeken naar kreefjes en naar ander klein beestjes. Maar het liefste ben ik alleen. En s'avonds aan het einde van de dag, als iedereen weg is, dan ga ik op onderzoekhoed. En dan vlieg ik langs al mijn dierenvriendjes en dan vertel ik alle nieuwtjes. Ach, we wisten toch een vreemde vogel, Quibus. Maar we gaan snel verder met zoeken. Hé, daar is Nikita Cheetah. Hallo Nikita, we zijn op zoek naar Gaia. Heeft ze je soms ergens gezien? Bah, nee. Ik heb helemaal niks met gorilla's. Als een mooie cheetah is ze slank en sportief en heeft ze veel energie. Als wij cheetahs op jacht gaan, kunnen we wel 115 km per uur rennen. Dat is net zo hard als een auto op de snelweg. Maar ik wil net zo hard kunnen rennen als in de trein. En daarom train ik elke dag en werk steeds sneller. Ja, en een trein, wat deunt je, man? Kijk maar op dat ze nergens tegenop rent. Hallo schoonheid. Wij zoeken Gaia de gorilla. Nou, ik heb geen flauw idee waar Gaia kan zijn, maar ik kan jullie wel vertellen over mijn uniek strepenpatroon. Dat is net als de vingerafdruk van mensen. Ik ben erg trots op de strepen die zo mooi in mijn nekharen doorlopen. Elke ochtend en avond sta ik voor de spiegel om te zien of mijn strepen nog wel netjes zitten. En natuurlijk moet ook mijn kuif in een chique krul op mijn voorhoofd staan. Ja, mevrouwtje, ik heb nog een vreugdje voor dich. Is een zebra nu wit met zwarte strepen of zwart met witte strepen? Bah, wat ben jij toch een vreselijk brutaal en onverzorgd ventje. Hey, meneertje Olaf Giraf. Kijk eens even met die langnek of je Gaia ergens kunt zien. Natuurlijk, Jeppe. Want zoals je weet ben ik het hoogste land hier ter wereld.
Een volwassen mannetjesgiraf kan wel 6 meter hoog worden. Ik moet nog wel een beetje wennen aan mijn lange nek. En lange poten. Want zo'n lange nek is wel handig om de lekkere sappige blaadjes hoog uit de bomen te plukken. Maar het is best lastig om laag bij de grond water te drinken. Maar ik heb Gaia gezien in de buurt van het restaurant. Oh, wat is dit hier? Wat een puinzooi. Ik denk dat Gaia hier pannenkoek heeft gebakken. Kom op, Aard. Wij volgen de voetsporen, dan vinden we dat wel, hè. Hé, Gaia, wat heb je gedaan? Du hebt ze een puinhoop in de keuken gemaakt. Wat bleef? Oh, du wilt voor mij pannenkoek bakken? Wat leeft van dich? Hey, Aard, breng stig even Gaia snel terug naar het gorilla-verblijf. Dan ruim ik hier een beetje op voordat de directeur en de kok komt. Het trottoir, het toilet, de portefeuille. Mo, wat is hier gebeurd? Het is hier een enorme rotzooi in mijn keuken. Oh, Jippe, wat heb je gedaan? Geen wat in een pannenkoek. Dan kun je die pannenkoeken krijgen. Alsjeblieft. Ja, maar ik heb helemaal niks gedaan, man. Wat teuntje. Ik kreeg altijd vooral de schuld van. Hè?